Het is vanzelfs prachtig in een ballon boven Friesland zweven en geniet je van het landschap. Maar de koer moet heel iets vaker op een groen blijven, door extreem waar, met zwieren rein- en tongerbuien. Minne Minnesma van de Jouwer zit al jaren in het vak. Hij zegt dat het werk de laatste jaren heel iets minder wordt. Je kan alles regelen behalve de waar. En dat is de laatste jaren echt voor u dramatisch. Dat is echt onvoorstelbaar wat er gebeurt. Ik krijg even een agenda erbij van het jaar 2002. Dan maken we in de maand september 38 vaarten. Waarvan dat ding nog in trein van de Jon. En dat we in de laatste 4, 6 jaar binnen het 3 of 4. Jon, dat is ballonvaartkerst. En dat zijn zulke dramatische verschillen. Bij de airstrip in Drachten blowen ze positief. Er komen nog altijd genoeg boekingen binnen. Maar ja, het waar hij je vanzelfs net in de hand. Het zal een nij evenwicht vinden. Maar natuurlijk wie het 20, 30 jaar een hype. En dan ran iedereen de deur uit dat er een ballon kwam. Nou, dat hebben we aan. Daar is het te volle al voor gebeurd. En binnen te oren leuke dingen ik bijkwam, denk ik. Maar ik denk dat ballonvaarten bloed misschien op een iets minder groot aantal. Maar misschien is dat helemaal net slim. Misschien bloedt het er exclusiever. Eind deze mannen binnen weer de eerlijkse traditionele ballonfeesten op een Jouwer. Een evenement dat de ballonveert weer even flink op een kaart zetten kan. Maar ook daar hier ze verliezen hier een soort oerles van Hudde Wien. Zo hoop je dat het dit hier beter wordt. Is er wel een oplossing te bedenken voor dit probleem? Ik zou het net weten. Een oren waarman in Friesland misschien.